de echte allerlaatste, die was eerst afgesproken, dan even een zoekje. Wij maken met z'n allen nog een zoekje. De allerlaatste op de lolly! Ook de jongens van het geluid en van het licht, jullie hebben het fantastisch gedaan. Dankjewel aan ook de hele doel en de organisatie. Tot de volgende keer.